Nederland heeft meer middelen beschikbaar dan Curaçao. En Curaçao zal dan ook Nederland vragen om te helpen om de gevolgen van de coronacrisis op Curaçao mee te dragen. Daarbij gaat het vooral om de sociaal-economische gevolgen. Dat zei minister-president Eugène Ruggenaat vanmiddag tijdens de dagelijkse coronapersconferentie. Volgens Ruggenaat moet daarnaast de Rijkswet Financieel Toezicht voorlopig van tafel en moet er op een andere manier worden gekeken hoe Curaçao geld kan gaan lenen. Vanmiddag praat Curaçao samen met Aruba en Sint Maarten met de minister van Binnenlandse Zaken van Nederland, Raymond Knops. Morgen komt de Rijksministerraad bijeen om over steun binnen het Koninkrijk te praten. Epidemioloog Izzy Gerstenbloed is vandaag tijdens de dagelijkse persconferentie ingegaan op de dood van de Nederlandse toerist gisteren. Volgens Gerstenbloed is er paniek ontstaan door het sterfgeval en dat is volgens hem begrijpelijk. Maar we moeten erkennen dat de man in de risicogroep viel. Hij werd steeds zieker en we konden zijn dood helaas niet voorkomen, zo stelde Gerstenbloed. Hij gaf verder aan dat er op Curaçao 3 gevallen van corona zijn geregistreerd, waaronder de overleden man. Er zijn dus geen nieuwe gevallen bijgekomen. Wel wachten in totaal nog 5 mensen het resultaat van hun test af. In totaal 58 mensen zijn in de afgelopen periode gemonitord en zijn inmiddels schoonverklaard. 9 worden nog steeds gemonitord. Op Aruba is vandaag een Amerikaanse man die besmet is met het coronavirus per vliegtuig naar Amerika gebracht. De piloten droegen tijdens de vlucht beschermende kleding. De man is consultant bij Web Aruba NV en was op uitnodiging van de Arubaanse overheid naar het land gekomen, onder meer om IT-cursussen te geven. Tijdens zijn verblijf op Aruba kreeg hij ziekteverschijnselen en bleek hij positief.